Op zondag 14 augustus werden onder tropische omstandigheden de HMV-races weer gehouden in Mil. Bij deze races, die georganiseerd worden door de historische motorsportvereniging, gaat het er niet om deze rondjes zo snel mogelijk te rijden, maar juist zo regelmatig mogelijk. De HMV-races werden op zondag 14 augustus zoals gebruikelijk gehouden rond kasteel Aldendriel in Mil. Ook voormalig wereldkampioen Henk van Kessel uit Mil was van de partij. Dit keer reed hij zijn rondjes niet op de 50cc Kreidler, maar op de door hem zelf gebouwde 125cc Condor 2-cilinder. Deze motor is onlangs namelijk weer teruggekomen in Mil en is eigendom van Millenaar Tony van Duren. Goedemiddag, we staan hier bij Henk van Kessel uit Mil. Ja. Wereldkampioen 1974, 50cc. Ja. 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 En vertel eens, wat staan we nou bij? We staan nu bij de Condor, die ik in 1975 en 76 zelf gemaakt heb. En wat ik op een gegeven moment 1976 vierde ben geworden in het wereldkampioenschap. En wereldkampioen, waar ben je wereldkampioen geworden? Ik ben wereldkampioen geworden in Brno, maar dat was over het hele seizoen. Had ik het meeste punten vergaard, ja, en de meeste... En de meeste overwinningen. Rij je zelf nog, nu? Ik rij hier een demootje en ik heb voor een paar weken terug heb ik nog op de Saxenring gereden. Waar de grote jongens ook altijd rijden. En vorig jaar heb ik nog in Imola gereden, in Italië. Ja, dus we zijn wel af en toe nog een klein beetje actief. Maar ja, ik ben onderhand, nu ben ik 76, dus het zal wel wat minder worden. Dus met de jongens die nou voorbij komen, rij jij niet meer mee? Nou, nee, maar de meesten die hebben wel een bepaalde leeftijd. De meesten zijn toch wel over de 50. Maar ik voel me eigenlijk nog niet zo getrokken, ja, om nog met die jonge gasten mijn eigen te meten. Want ik hoef niks meer te verdienen, ik hoef niks meer te winnen. Ja, als ik het op deze manier kan doen en ik kan toch nog de motor laten horen, ja, aan het grote publiek, ja, dan vind ik het ook leuk. Ik ben in het verleden wel eens... in Chimay geweest? Ja, daar heb ik ook wel eens gereden, ja. Ja, in België, ja, aan de Franse grens. Ja, ja, daar heb ik hoofdzakelijk met de 125 en met de 250 gereden. En dat ik ook 250cc gereden heb. Ja, en daar ben ik ook Nederlands kampioen in geworden. In alle klassen die ik eigenlijk gereden heb, ben ik Nederlands kampioen geworden. Dus ja, ik kan wel zeggen dat ik wel op dat gebied verdienstelijk geweest ben. Oké, dankjewel. Oké, graag gedaan en succes met het programma. Nou, goedemiddag. We staan hier in het Aldendrielpark en bij Wim. Wim, vertel maar wat we hier zien nu. Ja, we zijn bezig hier een demo classic race te houden. En met verschillende motoren, verschillende klasses, oud-racers, noem maar op. Al wat graag rijdt, dat rijdt vandaag. Ik heb iets begrepen van de afkorting, is iets met historisch, kun je me iets vertellen? Ja, de HMV, dat is Historische Motorsportvereniging. Dus daar doen we al 12 jaar eigenlijk zaken mee dat ze hier kunnen rijden. Wat is nou 2 jaar niet geweest? Ja, vanwege de corona. Ja. Maar ja, de mensen willen toch, ik kreeg meermalen de vraag van je gaat het toch weer organiseren. Dus met deze. En dit rondje rond het kasteel, is dat een bewuste keuze? Aldendriel? Dat is een bewuste keuze. Eigenlijk onze naam is MSC Aldendriel. We werden hier vaak opgebeld thuis. Want kunnen we een bruiloft houden en toestanden? Toen hebben we onze naam veranderd, omdat hier een partycenter bij zit, bij het kasteel. In MSC Mil als groepnaam. Ik had gezien dat er dus heel veel verschillende klasses waren. Ja, ja. Ja, eigenlijk alle klasses, alleen de zijspan, die zijn hier niet zo in trek. Gewoon, die rijden niet graag in Mil, want ze zitten ook met drempels in het circuit. En mijn zijspan is vrij lastig. Er zijn heel veel verschillende kleuren vlaggen, heb ik gezien. Ja, ja. Waar zijn die allemaal voor? In de bochten, sommige bochten, staat in het begin een rode vlag en dan moeten ze inhouden, dat is gevaarlijk. En met de groene vlag, dan wordt je weer vrijgegeven, dan kunnen ze weer gas geven. De pacewagen rijdt met een rode vlag rond. Dan sluit je het circuit
En nou, als ze uitgereden zijn, dan rijd je met een groene vlag rond. En dan is het circuit open, dan kan het publiek oversteken of net wat. Het is ook wel heel laagdrempelig opgezet. De rennerskwartier is open voor het publiek. Ja, alles is open voor het publiek. We moeten 5 euro vragen, we hebben onkosten. Maar we proberen het allemaal zo laag mogelijk te houden. Gewoon dat de gemeenschap ervan kan genieten. Gewoon, het is voor iedereen waar. Oké, nou veel plezier vandaag. Ja, dankjewel. Het zal wel lukken. We hebben goed weer en eigenlijk te heet. Maar ja, we moeten ermee doen. Oké, dankjewel. Dank u. Ik ben Kees Schuil en de vader van Astrid. En wij rijden bij de ANV met het zijspan. Vandaag, zoals wat nog nooit gebeurd is, zijn we vandaag de enigste. Ja. Wij zijn ingedeeld in de pre-50 klasse, dus dat was enigste zijspan. Ja. We hoeven in ieder geval niet alleen onze rondjes te rijden. Ben jij al lang bakkenist? We doen dit nu samen, denk ik, een jaar of 10 alweer. Ja. En nog steeds met veel plezier. Al een flinke prijzen binnengehaald. Zelfs een keer kampioen geweest. Ja, dus best wel veel, best wel veel bekers al gewonnen. En het gaat natuurlijk op de regelmatigheid, dus het is niet echt dat we het daarvoor doen. Maar het is natuurlijk wel leuk altijd. En inderdaad een keer kampioen geweest. Ja. Ja. En een keer derde. Ja, ook een keer derde. Ja. Jullie gaan ook internationaal? Nee. Nee, we gaan niet internationaal. Nou, we houden het meeste gewoon bij deze vereniging. Ja, lekker amateuristisch. Gewoon voor de gezelligheid rijden we en verder. En daar heb je meestal ook de handen aan vol. Want als een normale agenda staan er iets van 16 races op het programma. En dat begint eind april tot begin september. Of het gevaarlijk is om langs een bak te hangen? Nou, het is nog nooit misgegaan eigenlijk. Ja, we zijn wel eens een keer de bosjes ingereden. Of de baancommissaris moest een keer opzij springen. Dat was de allereerste keer. Toen moesten we het nog leren. Ja, maar verder gaat het eigenlijk altijd goed. En ik kijk natuurlijk altijd wel goed achter me of ik naar buiten kan hangen. En, of we niet worden ingehaald in de binnenbocht of zo. Dus, en ik doe. Eigenlijk altijd goed. Ik doe uiteraard een soort van voorzichtig. Ja, met je dochter in de bak, dus ja. Dan willen we niet te veel risico's lopen. Vandaag gaan we zeker punten scoren, want als we finishen, dan zijn we sowieso eerste. Ja. Dat is weer het voordeel als je alleen rijdt. Dus, wie weet. Ja. Worden we weer kampioen dit jaar. Nou, veel succes. Ja, dankjewel. Bedankt.
circuit rijdt hij in grote klasse. In het motorsportseizoen, op elk circuit waar Henk zich aan moet passen, als een hele grote kampioen. Daar komt hij weer aan,